Jaarlijks worden in Limburg zo'n 750 mensen getroffen door een plotse hartstilstand. Dat is meer dan in de rest van Nederland. In Mijn Limburgs Hart gaan Limburgse cardiologen op bezoek bij hun patiënten. Hoe gaat het nu? Heeft de hartstilstand hun leven veranderd? En hoe is het als je ineens hartpatiënt bent? Mijn naam is Patrick Vrijde, ik kom uit Zwalmen. Ik was 20 oktober 2018 was ik 49 jaar en toen heb ik een hartstilstand gekregen, een plotselinge hartstilstand. Goeiedag dokter. Dag Patrick. Hoi. Zaterdag 20 oktober had ik de dienst in het ziekenhuis in Roermond. En werden we gebeld door de ambulancedienst dat ze bezig waren met een reanimatie bij iemand thuis, bij een jong iemand. Ik was bezig met een oude badkamer die we hadden, die was ik eigenlijk aan het slopen. Mijn vrouw die was de was op aan het hangen en ik zeg tegen haar, ik ben niet lekker. Ik voel me niet goed. Ik ben op de bank gaan liggen. En op een gegeven moment zegt de jongste zoon, wat maakt pap voor een raar geluid. En toen zag ze dat ik blauw aan het lopen was rondom de mond. Dat ik mijn urine had laten lopen. En inmiddels zat mijn oudste zoon, die had ook al 112 gebeld. En dan zegt de centralist, die zegt van, kan iemand reanimeren? Ja, zegt mijn partner, die zegt nu beginnen. En ik dacht van, nu moet ik het gaan doen. Dus ik heb letterlijk mijn gevoel uitgeschakeld en ik ben gewoon begonnen. Totaal geen notie meer van tijd. Ik denk dat dat 10 minuten later zal zijn geweest. Vanaf het begin, zeg maar, kwam de brandweer. Die hebben het overgenomen. Toen zijn ze nog 40 minuten bezig geweest. En ze kregen me niet stabiel. Het is een extreme lange reanimatie, complexe reanimatie geweest. 18 keer gedefibrilleerd. En normaal gesproken, hoe langer patiënten gereanimeerd moeten worden, hoe kleiner de kans dat ze er zonder schade uitkomen. Op een gegeven moment vertelde mijn vrouw dat mijn zonen dus gelijk vertelden van, wij willen ook kunnen reanimeren. Dit is dan de kit van overleving. Hier draait dus alles om bij een reanimatie. Toen heb ik gelijk tegen hun gezegd van, jongens, zodra het kan, dan ga ik voor jullie een reanimatiecursus organiseren. En goed, en dat heb ik inmiddels ook gedaan. Ik heb een aantal mensen bij elkaar. Druk de elektrode stevig aan. Ik heb heel veel geluk gehad dat mijn vrouw en kinderen zo goed gereageerd hebben. Iedereen afstand houden. Druk op de knipperende knop. En dan zorg je dat niemand het slachtoffer aanraakt. En we doen nu de schok toe. En dan gaan we weer verder met reanimeren. En bij 25 ja goed, we zijn nu een half jaar verder. En hoe gaat het met mijn gezin? Dat is wel moeilijk, ja. Ze hebben heel wat meegemaakt. Mijn vrouw die stond eerst op de overlevingsstand. En hoe beter het met mij ging, die eerste weken, hoe slechter het met haar ging. Ja. Even controleren, ja. Gaan zitten? Ja, perfect. 6, 7, 8. Ja, goed, ze hebben er natuurlijk bovenop gestaan. Ze hebben het allemaal meegemaakt. En en ze hebben het verschil gezien. Ja, straks kunnen zij misschien ergens het verschil maken. Dus dat is wel mooi. Niet met hè, joh. Met uw financiële steun en Hart- en Vaatonderzoekfonds Limburg steunt u de generaties van nu en morgen. U steunt ons toch ook? Geef vanuit uw Limburgs hart.